Maak het Woord wordt mede mogelijk gemaakt door Jumbo Panningen, Vorkmeer, De Frisfabriek, Lense Advies, Ligra Support, licht- en geluidverhuur en Bibliotheek Maas en Peel. Goedenavond, dames en heren, beste kijkers thuis. Van harte welkom hier in Kessel in de prachtige Kasteel de Keverberg op ons Geluksgala. Vanavond komt de wensenactie Maak het Woord ten einde. Een actie van Omroep PNM en de Bibliotheek Maas en Peel. Een week lang vervulden we wensen, traden artiesten op en waren er in de bibliotheek vestigingen allerlei activiteiten bij de gelukshaltes. Ja, en om deze mooie week, maar ook het mooie jaar af te sluiten, blikken we vanavond terug met onze inwoners op al die mooie momenten afgelopen jaar. Want de afgelopen weken hebben we heel veel van die momenten gezien. Kijk, laten we even kijken. Ja, dat waren enkele van die momenten, die geluksmomenten van de afgelopen week van Maak het Woord. Bij mij staat prachtig een gala en dat is vanavond iedereen, dat is erg mooi. Inge van Dongen, directeur van de Bibliotheek Maas en Peel. Ja, hoe kijk je terug op de afgelopen week, Inge? Ja, het was fantastisch, wat een energie er vrij kwam. Echt ongelooflijk. Op al die locaties, maar ook gewoon in jullie programma's, plaatjes die gedraaid werden. Heel veel wensen. Ja, het was echt mooi om te zien. En het is het thema geluk en dat is niet voor niks, want jullie hebben dit jaar het jaarthema geluk. Ja, dat hebben we gekozen omdat we hier in de regio de gezondste regio willen zijn. In het kader van positieve gezondheid. En wij zagen vanuit corona best wel heel veel ongelukkige mensen. En we dachten, laten we kijken van hoe we dat begrip geluk beter uit kunnen leggen. Want het is heel gewoon dat je niet altijd gelukkig bent. En als je niet gelukkig bent en je bent echt nooit gelukkig, wat zou je dan kunnen doen om je beter te voelen? En jullie hebben heel veel georganiseerd. Ja, gigantisch veel. En echt heel gevarieerde dingen. Ik denk met als hoogtepunt de Mensenbiep, waarin we levende boeken hebben uitgeleend. Komen we daar ook nog even op terug? Ja, zeker. Maar gewoon op iedere locatie is iedere maand minimaal 1 activiteit geweest rond geluk. Ja. Ja. Is de regio een stuk gelukkiger geworden? Ik hoop het. Ja? Ja. Weet ik niet. Het is natuurlijk ook de vrijheid die iedereen weer heeft na corona. Maar ik hoop dat iedereen weet dat ze, als ze ergens naar op zoek zijn, dat ze wel bij ons terecht kunnen voor informatie. Of bij wie zij dan terecht kunnen als ze hulp nodig hebben. Ja. Ja. Wat is het persoonlijke geluksmoment? Van dit jaar of van de afgelopen week? Laten we deze week pakken. Dat vind ik misschien wel leuker. Ja. Ja, ik vond... straks zien we nog een heel leuk optreden. Daar heb ik gisteravond al een voorproefje van gehad. Dat vond ik fantastisch. Het internationale koor. Het internationale koor. En ze hadden zelfs hapjes meegebracht. Dat is gewoon een ontzettend warm gevoel. Ja, eigenlijk kan ik niet één ding noemen. Er waren zoveel leuke momenten.
Ja. En ook in het hele jaar. En het leuke is dat je ziet dat het ook een heel erge verbondenheid veroorzaakt. Ook binnen jullie organisatie? Ja, zeker. Ja. Iedereen was heel enthousiast. Ja. We gaan er ook een mooie avond van maken. Veel plezier ook, Inge. Fijn dat je erbij bent. Wij gaan naar muziek toe aan de start van deze uitzending. En dat wordt verzorgd door Lisa Seelen. Zij stond vrijdag in de Biep in Kessel was het. En volgend jaar staat ze op de planken met haar theatershow. Nu is ze hier samen met pianist Duncan op Lady Gaga's Pokerface. Intuition, play the cards with spades to start. And after he's been hooked, I'll play the one that's on his heart. Oh, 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 oh. I'll get him hot and show him what I've got. Oh, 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 oh. Show him what I've got. Carry my, can he carry my poker face? She's got to love nobody. Carry my, no, he can't read my poker face. She's got to love nobody. Poker face, poker face. Poker face, poker face. I wanna roll with him, a hard can we all be? A little gambling is fun when you're with me. Russian roulette is not the same without a gun. And baby, when it's love, it ain't rough, it isn't fun. I'll get him hot and show him what I've got. Carry my, oh, he carry my poker face. She's got to love nobody. Carry my, oh, he carry my poker face. She's got to love nobody. I won't tell you that I love you, kiss or hug you, 'cause I'm bluffing with my muffin. I'm not lying, I'm just stunning with my love glue gunning. Just like a chick in a casino, take your bank before I pay you out. I promise this, check your hand, 'cause I am marvelous. I'm marvelous, I'm marvelous, I'm marvelous, I'm marvelous. She's got to love nobody. Carry my, no, you carry my poker face. She's got to love nobody. Ja, in oktober van dit jaar vond er een heel bijzonder evenement plaats bij de bibliotheek in Panningen, namelijk de Mensenbiep. Bezoekers konden hier 1 op 1 in gesprek met personen die een bijzonder verhaal hadden. Een levend boek. Iemand die je normaal gesproken niet zo snel zou ontmoeten of een gesprekje mee zou aanknopen. Hoe is het bijvoorbeeld om in de gevangenis te zitten, om verslaafd te zijn of ernstig ziek?
Of als je in één keer alles kwijt bent geraakt. En wat als je op heel jonge leeftijd in een rolstoel belandt? Paul Fakkeldij uit Maasbree was een van onze levende boeken. En hij vertelde daar zijn verhaal en iedereen mocht hem allerlei vragen stellen. Het is een bijzonder en ingrijpend verhaal. Welkom, Paul. Wat fijn dat je er bent. Ik ga even de microfoon erbij pakken. Jij hebt op jonge leeftijd al heel wat meegemaakt, hè? Zou je ons willen vertellen hoe jij in deze rolstoel bent beland? Ik ben in deze rolstoel beland door een aanrijding door een auto. Die reed door het rood. En wij keken ook altijd uit of de auto's ook afremmen. Maar dat leek dat hij afremde, maar die schakelde eigenlijk een standje hoger. En ja, dat was een automaat. En die had mij niet gezien en het rode licht niet gezien. En zodoende ben ik in deze rolstoel beland. Die auto heeft jou volgeraakt. Ja. En daar heb je heel wat, daar is heel wat achteraan gekomen natuurlijk. Toch, Paul, hè, je hebt zoveel meegemaakt. En ik heb jou nu een paar keer gesproken. Je blijft altijd zo vrolijk en zo positief. Hoe doe je dat? Ja, met positief in het leven staan kom je veel verder. En als je mensen positief benadert, en dan helpen ze je ook veel sneller. Zodoende dat ik die techniek ook heel veel gebruik. Mooi. Ja. Je hebt met ons meegewerkt, hè, bij de Mensen. Bibi was een van onze levende boeken. Waarom deed je mee? Waarom wilde je je verhaal vertellen daar? Ik wou een soort van de drempel dat mensen mij aan zouden spreken en met mij zouden gaan praten. In plaats van, even kijken wat die jongen heeft in de rolstoel. En dat lijkt hun interessant, maar het niet durven te vragen, dan dat met deze stap mensen makkelijker over de drempel te halen voor gewoon te komen praten. Ja, want jij hebt eigenlijk liever dat ze wel jouw vragen komen stellen. Hè? Ja, zeker. Je hebt dus meegedaan met die Mensen. Biep. Heel veel mensen zaten bij jou aan de tafel. Hoe was dat en welke vragen kreeg je allemaal? Dat was heel leuk. Ik kreeg vragen van... hoe is dat gegaan in het ziekenhuis? En dat heb ik dan ook beantwoord. En hoe gaat het nu dan verder? En daar heb ik overal gewoon op geantwoord hoe het gaat. En gewoon positief in het leven staan, kom je heel ver. Ja, heel mooi. En super echt dat je daar aan mee wilde werken. Paul, waar word jij gelukkig van? Ik word gelukkig van blije mensen, van goede vrienden en van mijn palmbomen. Van je palmbomen? Ja. Daar mag je iets meer over vertellen. Paul heeft een bijzondere hobby, dames en heren. Ja, mijn hobby is ontstaan met de eerste keer dat ik op vakantie ging in Mallorca. En daar zag ik palmbomen en een soort van verliefd te worden op een palmboom. Toen ben ik zelf heel veel gaan uitproberen voor thuis de sfeer te krijgen en zelf te gaan zaaien. En zodoende heb ik nu heel veel palmbomen. Ja, heel veel palmbomen. Daar is een heel leuk filmpje van gemaakt en daar gaan we nu eventjes naar kijken. We staan hier bij mijn kleine hobby. En dat is palmbomen kweken. Ja, als eerste keer toen ik op vakantie was in Spanje, toen werd ik verliefd op palmbomen. En toen ben ik ze eigenlijk langzaamaan zelf gaan kweken. Alleen dit is een beetje uit de hand gelopen hobby. Ik maak zelf, of ik bedenk zelf de automatische beregensystemen. En die voer ik ook zelf allemaal uit.
ik maak ze ook zelf. Dat het voor mij zelf handiger wordt voor ze water te geven. En ja, grotendeels wil ik gaan automatiseren, dat het vanzelf gedaan wordt. En dat bedenk ik ook allemaal zelf. Die constructie achter mij, dat is een beregeningsbuis met verneversproeiertjes aan de zijkant. En als je er druk op zet, dan vernevelt hij naar de zijkant. En daar wil ik een systeem op maken dat hij van voor aan de stelling naar achter aan de stelling gereden wordt eigenlijk, of getrokken wordt. En dan wordt mijn hele stelling vanzelf besproeid. Een prachtig filmpje toch? Had je hem al eens gezien? Nee. Oh, dat is de eerste keer voor jou. Zeg, Paul, dus, zag het in de film terug. Eigenlijk ben jij een soort uitvinder. Ja. En dan een soort uitvinder niet voor allerlei dingen, maar juist dingen die jou het leven een beetje makkelijker maken. Dat regel je jezelf dan wel. Ja, zeker. En we zagen ook voor jouw berekeningsinstallatie, die wil je nog wat verder optimaliseren en automatiseren. Je bent eigenlijk een beetje de Willy Wortel van Maasbree, kunnen we zeggen. Zoiets. Ja, zoiets. Ja. Het is deze week Maak het Woord, hè? Dus we hebben een verrassing voor je. Want we gaan je daarmee helpen. En we hebben de Lions Club Peel en Maas bereid gevonden om daaraan mee te gaan werken. Dus wij gaan samen met jou ervoor zorgen dat jij jouw berekeningsinstallatie kan gaan optimaliseren en automatiseren. Met menskracht en ook nog wat financiële middelen. Dus via deze weg ook een dankjewel aan de Lions Club Peel en Maas. En we gaan het natuurlijk niet allemaal voor jou regelen, want ik weet hoe graag jij dat zelf allemaal wil uitvinden en regelen. Dus we gaan dat vooral met jou regelen. Ben je er blij mee? Ja, zeker. Ja? Tuurlijk. Ik ben benieuwd. Laat je ons ook even weten hoe het een tijdje eruit ziet en op het werk. Sowieso. Dat film ik. Nou, dat is helemaal prima. Daar houden we jou aan. Paul, hartstikke bedankt dat je niet alleen vanavond hier wilde zijn, maar ook bij de mensen Biep. Ik wens jou heel veel succes, maar vooral heel veel geluk. En laat ons even weten hoe het verlopen is. Dankjewel. Paul, dankjewel. Ja. Op 1 januari stonden hun levens op zijn kop. In Reuver viel de postcode kanjer. Hoe gaat het nu met de miljonairs? Pascal Meijer zocht ze op. Is het leven veranderd, vind je? Nauwelijks, denk ik. Want gewone dagelijkse doen niet. Nee. Kijk, wij hebben niet gedacht aan cruises of aan andere soorten vakanties of grote auto's en dergelijke. Want daar gaat onze interesse niet naar uit. Waar wij ons mee bezighouden, dat is inderdaad het wandelen. Wij gaan bijna iedere dag wandelen en dan gaan we ergens op een terras zitten, als het weer het toelaat, om een kopje cappuccino te drinken. En dat vinden wij fijn. Dat is dat je je dingen kunt gaan permitteren, waarvan je voor die tijd dacht, ja, ik heb een aardig pensioen, dat gaat best wel aardig. Maar er zijn natuurlijk zaken die ver buiten je bereik liggen. En die liggen nou ineens binnen je bereik. Ja. En dat is iets zo bizars. Ja, we hebben iets gekocht. Ja. We hebben een huis gekocht midden in het centrum, vlak bij de winkels. Omdat ik niet meer zo heel goed kan lopen, of ver kan lopen. Ik kan niet zo goed meer bergop lopen en deze straat die gaat bergop, dus dat is een eind lopen naar het centrum. Hebben we een huis gevonden midden in het centrum, vlak bij de winkels. Hartstikke mooi. Ja. Nou. Had je die anders ook kunnen kopen als... Nee, onmogelijk. Nee. Onmogelijk. Ja, onmogelijk, maar dan had ik me weer opnieuw een keer in de schulden moeten gaan steken en dat had ik er dan niet meer voor over gehad. Dan hadden we ons gericht op een appartement. Maar hier kun je
zoveel appartementen van maken, dat is ook onbevattelijk. Ja. Eigenlijk is het heel eenvoudig. We hadden de avond nadat de prijs gevallen was, hebben we een gesprek gehad met Roel Eleveld. Dat is de grote baas van die Kanjer-loterij, van de Postcode Loterij. Samen met zijn collega Yvonne Verschragen. En daar werd ons al op het hart gedrukt dat wij erg veel geld hadden gewonnen. En we hebben dus een persoonlijk, ja, hoe moet ik zeggen, plan opgesteld. Aan dezelfde tafel als nu. En daar werd dus eigenlijk gevraagd van, nou, wat willen jullie eigenlijk? Of wat willen jullie niet? En alles wat er tussenin zat. Nou, en toen kwamen natuurlijk de kinderen tevoorschijn. De kleinkinderen. En dat appartement waar we het over hadden. Nou ja, appartementen die zijn niet te krijgen. Ook hier in Reuver zijn ze gewoon niet te krijgen. En als je iets zou kunnen krijgen, dan moet je huren. En huren, dat zagen wij dus niet meer zitten. We wilden dat in eigendom. En vandaar dus wat mijn vrouw ook al zei. Toen kwamen we bij dat huis uit. Maar we zijn eigenlijk voortdurend begeleid. En daarna zijn we dus overgestapt naar de bank waar wij bij hoorden, de Rabobank. En daar hebben we dus een persoonlijke begeleiding ook bij gekregen. We hebben van begin af aan open kaart gespeeld met onze kinderen. Ze weten precies hoe ons banksaldo en noem maar op erbij staat. Open spel spelen met alles. Dat heb ik trouwens ook altijd gedaan met mijn salaris en de wetenschap van mijn vrouw. En dat doen we nog. Dat is gewoon zo. Alles is open bij ons. In één klap miljonair geworden, dan komt natuurlijk de hamvraag. Maakt geld gelukkig? Nou, wij hadden al een heel plezierig leven vooraf. Ik was eigenlijk een jaar tevoren getroffen door die ernstige hartkwaal van mijn vrouw. Ja, daar ben ik dan niet door getroffen, maar wel zij. En ik had er de gevolgen mee te dragen. En daar had ik altijd geld voor over gehad, als het goed was. Het is goed gekomen en we hebben ook nog het geld. Dus ja, wij waren gewoon gelukkige mensen, omdat dat probleem dat had zich voor een groot gedeelte zich opgelost. Maar dat geld, dat kan ik u verzekeren, dat maakt het leven wel gemakkelijker. Je hoeft niet zo lang te praktiseren om iets te kopen. Als je iets tegenkomt waarvan je zegt, ja, dat is toch eigenlijk net wat buiten mijn bereik. En nou valt het binnen het bereik. Maakt geld gelukkig? Geld maakt het allemaal makkelijker. Je kunt er zorg voor inkopen. Ja. En we hebben een huis kunnen kopen in het centrum van het dorp, waardoor ik makkelijker naar winkels kan gaan en dat soort dingen. Ja, ik vind het gewoon, ik heb dat woord heel vaak gebruikt, het is te bizar voor woorden. Ja. Ja. Vorig jaar scheen het zonnetje buiten, toen moesten we het gesprek beëindigen omdat jullie gingen wandelen. Het is nou een druilerige dag, dat zal nu niet gebeuren. Nou. Hier schijnt volgens mij binnen het zonnetje. Oh, zeker. Ja. Zeker. Dank u voor het gesprek en nog heel veel geluk ermee. Ja, dank u wel. Ja. Ja, dat waren de gelukkige winnaars daar in de gemeente Bezel. Geluksmomenten, daar ging het afgelopen jaar om bij de bibliotheek Maas en Peel. We hebben even op een rijtje gezet wat er allemaal gebeurde. Can't
We zijn hier terug bij het Geluksgala. En ja, we zien het aan de prachtige Oekraïense dasjes. We gaan het over Oekraïne hebben. En wat doe je wanneer een oorlog uitbreekt in een land dat dichtbij ligt? Nou, de deuren openstellen en de Oekraïners warm verwelkomen. Toch, John Jansen? Ja, dat is in Grashoek denk ik wel gebeurd, ja. Ja, dat is gebeurd. Wat dachten jullie toen die oorlog in Oekraïne uitbrak? We moeten iets doen? Ja, dat was natuurlijk een aantal weken. Ja, dan moet je ook maar op je in laten werken. Voor iedereen is dat een hele grote impact natuurlijk. Maar na een aantal weken waren een aantal mensen in de Grashoek die dachten van, wat kunnen wij daar aan bijdragen op ons kleine niveau? Ja. Want jullie hadden iets eerder een dorpscomité, commissie al opgericht. Is dat daaruit ontstaan? Ja, ik zelf ben voorzitter van de dorpscommissie Leven Grashoek. Dus ik ben wel van daaruit gaan denken, je hebt iets meer mogelijkheden. En aan de andere kant zit Ton van Hoof, die met datzelfde idee liep. Wij hebben elkaar gevonden samen met Robin Peters. We zijn bij elkaar gaan zitten, wat zijn de mogelijkheden? En met een kleine inventarisatie begonnen. We wisten de wegen natuurlijk in Grashoek. Ton was al wat verder met zijn plan. Maar ja, wij konden de contact leggen met de gemeente vanuit de dorpscommissie. Ton kon het contact leggen met de gastgezinnen. En ja, zo is er heel langzaam iets gegroeid. Wat eigenlijk, ja, experiment is een beetje... Ja, we hadden een vis uitgegooid en kijken of het iets zou worden. Ja, het groeide binnen een paar dagen heel snel. Ja, en er kwamen binnen min van tijd heel veel mensen naar Grashoek. Ja, nogal wat, ja. 32. Ja. Dat was natuurlijk een flinke opgave. Ja, de opgave was voor ons toen eigenlijk al een heel eind voorbij. Want we hadden de planning klaar. Jullie hadden alles al gedaan? Veel, ja. Alleen ja, dan is de vraag van, kunnen de mensen wat wennen? Loopt het allemaal een beetje? Ja. Maar wel mooi. Mooi om iets te doen, ook voor die mensen? Mooi om dat te kunnen doen, ja. Wordt dat ook teruggegeven? Wat vindt men ervan? Ik hoor regelmatig dat mensen niet meer weg willen, dus daar krijg je wel iets terug. Ja, dat is zo. Ja. Een van de dingen die jullie doen is bijvoorbeeld taalles geven, Toos Manders. Dat hebben jullie ook gedaan. Daar zijn we nog steeds mee bezig. En de mensen willen toch vooral ook de ontmoeting hebben. En om de Nederlandse taal een beetje machtig te worden, is dat gewoon heel belangrijk. En ze vinden het heel prettig. En waarschijnlijk gaan we dus nou in het nieuwe jaar verder met ook Engels les te geven. Want het is natuurlijk de vraag of ze zo lang hier kunnen blijven of willen blijven. En Nederlands is toch niet zo'n internationale taal. Dus Engels vinden ze dan toch wel net iets makkelijker. En dat spreken ze vaak ook? Want ze spreken nou dus best wel redelijk Engels. Dat is ook heel fijn om te communiceren natuurlijk. Maar toch hapert het af en toe natuurlijk. Laten we even kijken hoe die taalles er bij jullie uitziet. 1, 2, 3, 4. Het enige wat we kunnen doen is hier Nederlands leren. Dan denk ik, en we hebben mensen in huis, een gastgezin in huis. Dus zo draag ik een steentje bij. En ik denk dat iedereen ook wel zo... Het heeft ook niet zoveel zin in alle ellende om je in alle ellende te storten. Lena is ook leerkracht. Tot vlak voor de oorlog werkte ze op een basisschool in Oekraïne. Ze voelt zich thuis in Grashoek en wil er graag meedoen in de maatschappij. Ми бажаємо як можна швидше інтегрувати суспільство Нідерландів та приносити користь цьому суспільству. Ми не хочемо проживати тільки на ті гроші, які отримуємо як допомога. Ze wilden zich eigenlijk een beetje gaan onderdompelen, merk ik. 10, 11, 12. Hoe is dat onderdompelen gelukt? Als ik zie van hoe de mensen ook contacten leggen binnen het dorp zelf, binnen de verenigingen. Ze zijn nou één in het dorp. Dat merk je nou, denk ik, dagelijks. Ja. Als je ze tegenkomt, ze blijven eigenlijk maar steeds aan het zwaaien. En, ze vinden het heel prettig dat ze bekende gezichten zien. En het geeft hen ook een beetje houvast. Zeker in deze moeilijke tijd waar vaak als er weer bombardementen zijn op Kiev of waar dan ook. Dat geeft zoveel onzekerheid. En dan is het toch weer heel prettig dat je een beetje een houvast hebt waar je op dit moment woont. Ja. En dat is het enige wat wij kunnen geven. Ja. Zijn ze gelukkig hier?
Ja, ik denk natuurlijk, er is altijd een achtergrond dat er bezorgdheid is, wat Toos ook schetst. Maar ik zie ook kinderen spelen, momenten, wat Toos zegt, bij clubs. Waar ze ik ben actief bij de voetbalclub, waar 2 jongens voetballen. Nou, en niet onverdienstelijk, volgens mij de topscorers van het elftal. Ja, de Grasshoek is er wel iets beter op geworden. Ja, dat klopt. Ja, zeker. We zijn er niet ongelukkig mee. Maar dat is toeval. Vooral de kinderen ook. 2 weken terug hebben we de aftrap laten doen door de Oekraïense kinderen. Ja, vooral daarvan geniet ik dan. Pupil van de week waren ze. Ja, inderdaad. Ja. Afgelopen weekend ook nog een activiteit. Jullie hebben ze wat soep en broodjes aangeboden voordat de trucrun voorbij kwam. Daar waren we ook bij. Even kijken. Ja, we hebben meteen gezegd vanaf het begin dat het bekend werd dat er Oekraïners zouden komen naar de Grasshoek. Hebben wij gezegd van, daar stappen wij in, want wij hebben de ruimte, wij hebben de plaats en wij willen die mensen opvangen. Ze wonen al vanaf maart bij ons en het lijkt wel of we vrienden in huis hebben. Ze hebben gewoon hun eigen woongelegenheid, maar we spreken ze wel elke dag even. De ene keer 5 minuten en de andere keer zitten we samen met een biertje, gezellig wat te kletsen. Laten we hopen dat de oorlog een vroegtijdig einde gaat krijgen. Willen ze dan ook meteen terug? Nee, ze willen niet terug naar Oekraïne voorlopig. Ze zitten eraan te denken om te emigreren naar Canada. Ik heb eigenlijk in gedachten gehouden, stel jezelf eens voor dat je in zo'n situatie komt. Dan wil je ook geholpen worden. Ja, precies. En die hulp wordt hier geboden? Ja, op ruime schaal. Ja. Daar kunnen we heel trots op zijn. Ik heb nog niet meegemaakt dat er in de vrijwilligersgroep een vraag gesteld werd van materiaal dat er niet op gereageerd is. Er kwam altijd wel iemand die iets had of die iets wist. Dus in het kader van Maak het Woord, de mensen werden ingevuld. Ja, ik denk dat de Grasshoek het wel woord heeft gemaakt. Nou, dat is mooi om te horen. Hoe gaat het nu verder? Ja, dat is de vraag, hè? Ja. Hoe gaat het verder? Dat is natuurlijk afhankelijk van die situatie daarin. In Oekraïne, ja. En waar ik wel hoor is, als de oorlog voorbij is, dan zijn we graag op onszelf weer. En er zijn toch ook mensen die hier willen blijven, dus daar zullen we nog een oplossing voor moeten zoeken. Ja, want veel hebben ook werk gevonden bijvoorbeeld. Ja, prachtig. Ja. Men wil graag werken. Jullie hebben goed werk gedaan het afgelopen jaar. Bij Maak het Woord komen ook spontane wensen naar voren. Zo is er iemand die zijn kerstpakket ter beschikking heeft gesteld. Ja. En waarschijnlijk kunnen jullie dat wel goed gebruiken. Of ja, niet voor jullie zelf, maar uitdelen. Dat mag natuurlijk ook, maar uitdelen aan mensen die het dan nodig hebben in Oekraïne. Ja, daar zijn we heel blij mee. En daar zullen we vast en zeker iemand gelukkig mee kunnen maken. Ja, er zit van alles in. Ik heb al gekeken, maar het is voor de veiligheid even dichtgemaakt. Oké. Neem het mee. Goed werk dat jullie doen. En ik denk dat jullie hier een hartverwarmend applaus krijgen. In ieder geval de gever van hartelijk bedankt. Dank. Ja, Omroep PNM viel dit jaar in de prijzen samen met de bibliotheek Maas en Peel. Met de podcast over jezelf kunnen zijn kreeg het een lokale media award. En de podcast die gaat zo. Omroep PNM. Eerste hulp bij jezelf zijn. Een podcastserie van Omroep PNM over lastige thema's voor jongvolwassenen. De podcastmakers gaan in gesprek met jongeren over onderwerpen als seksuele geaardheid en gender. Christian. De winnaar is Omroep PNM Eerste Hulp bij jezelf zijn. Ook van mij. En ik denk dat dat mede komt doordat wij best wel veel onderwerpen in het zonnetje wilden belichten, die dus inderdaad relevant waren voor jongvolwassenen. En daarbij hoort natuurlijk, dit thema, dat wordt gewoon ontzettend veel besproken. En ja, als je dan kijkt naar dit thema op lokaal niveau, dan denk ik eigenlijk dat het gewoon ontzettend belangrijk is. En zeker omdat wij best wel, we hebben wel een grote gemeente, maar daar zit geen stad in. Het is gewoon een dorp eigenlijk. Dat thema wordt gewoon niet heel erg veel besproken. En Eden ken ik toevallig van de middelbare school dan. We hebben bij elkaar in de klas gezeten en Eden vertelt heel openhartig over zijn transitie. En ik vond het gewoon echt ontzettend belangrijk om daar gewoon aandacht aan te besteden. Dus vandaar eigenlijk.
Ja, dat was Renske Stijvers bij de uitreiking in Hilversum. En dat onderwerp, jezelf kunnen zijn, ja, dat heeft ook eigenlijk te maken met het volgende onderwerp waar we hier zitten. Mick Beumers, Alde Joosten, welkom hier. Jullie schreven samen dit boek, Be Like Mick, Be Yourself. En Mick, ja, dat gaat ook over jouw transitie van vrouw naar man. En het was best lastig om dit boek te maken, hè, om het op papier te krijgen. Ja, dat klopt. Ik heb er ook enkele tijd over nagedacht om het überhaupt te doen. Ja, het is eigenlijk begonnen met een soort grapje. Wat uiteindelijk door is gezet naar een echt boek. We zijn ook begonnen met de insteek om het te proberen en niet om het echt door te zetten. Maar uiteindelijk waren we al zover dat we een aantal hoofdstukken bij elkaar hadden. En toch maar door zijn gegaan om het af te ronden tot een heel boek. Ja, want Aldi, jij zei vaak, ja, dit moet je opschrijven, dit moet een boek worden. Ja, ik praatte veel met hem. En op een gegeven moment zei ik van, ja, we zouden er een boek over kunnen schrijven. En uiteindelijk is dat dus ook gebeurd. Ja. Wat vind je zo knap aan Mick om dit boek op te tekenen? Met name zijn openhartigheid. Zijn emoties, zijn verhaal vertellen. Iets wat hij in het verleden heel erg moeilijk en lastig vond. En nu ook zegt van, oké, de wereld mag het weten. Ja. Het is prima. Ook geweldig dat je hier bent natuurlijk. Zeker in die situatie waar je eerst zat, waarin je het eigenlijk liever niet wilde vertellen. Het is best een indrukwekkend boek. Ook om te lezen wat je allemaal hebt meegemaakt. Hè? Want vroeger wilde je liefst jezelf verstoppen. Ja, klopt. Op een gegeven moment kom je denk ik op zo'n leeftijd dat je andere mensen wil helpen. En je beseft dat, hoe moeilijk het ook is voor een gezin waar je in leeft en voor jezelf, dat het ook voor anderen wel aangrijpend is. Ik heb het boek met name gemaakt om mensen en vooral kinderen die in hetzelfde schuitje zitten te helpen. Ondersteuning te bieden met het boek eventueel. Ja, het is gewoon belangrijk om jezelf te kunnen zijn. En ik denk ik hoop dat ik daar mensen mee kan helpen. Ja. Want wat gaan jullie nu doen? Want wat zijn de reacties op het boek en het vervolg? De reacties op het boek zijn enorm positief. We hebben heel veel appjes, mails ontvangen. Mensen die beschrijven wat het met hun deed toen ze het boek lazen. Op het moment zijn we eigenlijk bezig met een aantal scholen voor voortgezet onderwijs en een aantal groepen 8 binnen het basisonderwijs, om daar gastlessen te gaan verzorgen over dit onderwerp. Ja, om diezelfde boodschap door te geven. Ja, precies. Ja. Wat is het indrukwekkendste wat je hebt meegemaakt, wat je hebt opgeschreven? Ja, dat is een moeilijke. Ik denk... Ik denk dat het er veel zijn om op te noemen. Ja. Maar als ik er eentje moet kiezen, dan denk ik de periode toen ik thuis kwam van de borstoperatie. Ja. Waar je eigenlijk niet zo heel tevreden mee was? Of, uiteindelijk wel, maar het heeft wat haken en ogen gehad, zal ik maar zeggen. Maar ook dat komt goed. Ja. Ja, maar ik denk ook de periode op het VMBO-college. Ja, je zit toch in de puberteit. Een moeilijke periode voor sowieso een doorsnee 13-jarige bijvoorbeeld. En dat is dan voor mij extra lastig. Dus dat was wel een van de periodes in mijn leven die ik niet meer mee hoef te maken. Nee. Je klasgenoten nu, hebben ze het boek gelezen? Sommigen wel, zodat ik weet. Ja. Maar je hebt het wel verteld in ieder geval. Ja. Wie of wat helpt jou of sleept jou door zo'n moeilijke tijd? Heb je ook dingen waarvan je zegt, muziek vind ik leuk? Ik ga graag op stap in het weekend. Ik denk dat dat wel een uitlaatklep is voor mij. Veel met vrienden, familie. Gewoon gezellig. Ja, ik ben gelukkig en ik geniet van het leven. Dus, ja. En ik heb me laten vertellen, van welke artiest vindt Mick zo leuk, Hardy? Ja. Mike? Ja, Mike Kanders, onder andere toch? Ja, bijvoorbeeld. Ja, nou, we laten ook wensen uitkomen, dat hoor je vanavond.
Mike Kanders zou het heel leuk vinden om jou te ontmoeten. Nou, jullie kennen elkaar, dus we hebben een meet and greet geregeld met elkaar rondom een optreden van hem. Om nog even bij te praten. Fijn, leuk. Dat gaan we regelen. Ja, dankjewel. Want welke nummer moet hij dan zeker zingen? Desperado. Desperado, ja. Nou, het koor gaat het hier straks niet zingen. We doen het tijdens de borrel wel eventjes, toch? Ja. Dankjewel Mick, dankjewel Adi. En het boek ligt in de winkel, dankjewel. Goed gedaan. En ik denk dat mijn programma toch? Ingrid, toch? Zal ik het overnemen? Ik ben achter jou komen staan. Ja, dat dacht ik. Dankjewel Bart. Dat muziek verbindt, dat weten we denk ik allemaal wel. Vanavond hebben we namelijk heel bijzondere artiesten op programma staan. En ze werden straks al even aangestipt. Internationale artiesten zelfs. Speciaal voor het Gelukschalen, maar ze hebben al een aantal keer opgetreden. Hebben inwoners van Peel en Maas zich verenigd. Inwoners uit verschillende landen. En vanavond treden ze voor ons op. Mag ik Bertie Peters vragen om even bij me te komen staan? Hallo Bertie, welkom en wat leuk dat jij er bent. Bertie, jij bent een van de initiatiefnemers van dit verhaal. Wanneer en hoe is het ontstaan? Ja, Christina, wanneer en hoe is het ontstaan? Ja, ik zeg zelf altijd, het vorig jaar zijn Christina en ik, Poolse vriendin, allebei bezig met zingen. Ook met taal. Christina geeft Nederlandse les. Ik zit in een taalcafé als vrijwilliger. En toen zeiden we van, met Kerstmis, als we nou eens het omdraaien. Als jij nu eens het Nederlandse zingt van Jingle Bells en ik het Poolse. Ja. Nou, en dat vonden we zo leuk. En toen dachten we van, ja, maar wacht. Als we dat nou eens met heel veel anderstaligen gaan doen. Ja, en toen kwam dit prachtige gezelschap eruit. Nou, het is inderdaad prachtig. We gaan ze zo beluisteren, Bertie. Hoe ging dat oefenen? Hebben jullie er lang op geoefend? Nou, we zijn toch wel in september of zo al begonnen, ja. Elke week een repetitie van een uurtje. En het begon heel voorzichtig. Want luister, ik ben wel een beetje gewend om dan wat te zingen en een beetje te performen. Maar heel veel mensen die zitten in het taalcafé en daar zongen we al af en toe een liedje. Maar niet voor publiek. Nee. En ook niet voor elkaar. En daar begint het mee. Hè? Ja. Durven zingen met elkaar, voor elkaar. En laten zien dat alles goed is. Nou ja, en als je nu ziet wat er uitkomt, nou, dan ben ik zo super trots. Ja, dat kan ik me voorstellen. Ja, supermooi. Is taal in dit stukje ook wel eens een barrière geweest? Of zijn er misschien nog leuke anekdotes te vertellen? Ja, daar had je het straks al over. Hè? Ja. Zo van een uur geleden vroeg ze van, ja, ik wil misschien iets vragen over een anekdote. En mag dat? Een anekdote? Ja, je hebt het nu gedaan. Dus, nee, maar ik dacht, vraag maar. En ik maar denken. En het enige wat steeds boven kwam was plezier, lachen. Dus ik dacht, dan moet toch een leuke anekdote zijn geweest. Helemaal niks. Nee. Het enige wat er bij ons gebeurde was blijheid en lachen met elkaar en vrolijkheid. Ja. Dus er is helemaal geen anekdote nodig. Maar juist heel veel plezier, vrolijkheid. Nou, dat is toch echt veel mooier dan anekdotes. Ja. Hè? Nou, goed om te horen. We gaan natuurlijk een bijzondere tijd tegemoet. Hè. De feestdagen komen eraan. Een tijd die je graag met familie doorbrengt. Hoe is dat voor deze mensen? Ja, nu ga ik het wel heel erg invullen voor alle mensen. Ik weet dat sommige mensen naar hun geboorteland gaan om met familie te vieren. Maar er zijn natuurlijk ook mensen die hier met een Nederlander getrouwd zijn. Die ook hier echt, hun kinderen geboren. En ik geloof Kerstmis leeft in ons allemaal. Hè? Ja. Ja. Mooi om te horen. We hebben ook een kleine verrassing. Want het is Maak het woord. Voor jou en voor Christina natuurlijk, maar ook een beetje voor het hele koor. Er is een hele mooie foto gemaakt, die mag ik jou overhandigen in het groot. Ik ga even, daar komt hij al aan. Lisette komt hem even brengen.
Christina, kom er ook even bij. Waar zit je? Ja, dat is de medeoprichter hoor. Daarom. Nou, ik ga Lisette vragen om ze even om te draaien. Kijk eens, dames en heren. Het internationale koor op een grote canvasfoto. En één voor jou. Dankjewel. Dat is echt een super verrassing. Ja, ik ben echt van de foto's. Dat vraag maar aan mijn kinderen uit. Dankjewel. Geef ze een mooie plek, zou ik zeggen. Wij gaan eerst even kort naar een soort van sneak preview kijken naar de repetitie van het koor. En daarna treden ze natuurlijk live op. Gaan we gauw even kijken. Op przez białe drogi smalcem zapach brat. Ten, co na się stanie, szybkie niby wiatr. Elke taal geeft dit liedje, dus het was heel fijne keuze. Ja, was het ook moeilijk om een andere taal te zingen? Niet echt. Muziek verbindt ons allemaal en dat was makkelijk om te zingen. Ja, beste mensen, u ziet ze hier allemaal al achter mij staan. Dit is het internationale koor van Peel en Maas met het kerstnummer Jingle Bells. Staat een aardig mee. En als het winter
Feliz Natal. Feliz Navidad. Gelukkig kerstfeest. Nou, zeg nou zelf, dat was toch fantastisch, dat optreden. Dank jullie wel. Ja, en alle gasten hier die hebben bij binnenkomst kunnen genieten van een overheerlijk gebakje. En dat kwam van bakkerij Op den Beek. Een bakkerij met heel bijzondere bakkers. Kijk maar even mee. Bakkerij Op den Beek is een dagbesteding van dichterbij. Maar dagelijks zo'n tussen de 15 en de 20 bakkers komen. En die komen hier allemaal brood- en banketproducten maken. Nu zijn we bezig met boekenmannen. Speculaties is natuurlijk heel erg veel. Gevulde speculaas. Allemaal lekkernij. Nou, voor het geluksgala zijn we gevraagd om voor iedere halteplaats wat voor lekkernij te zorgen voor de mensen die daar passeren om er naartoe te komen. Om die te voorzien van wat lekkers. En bij het geluksgala zelf, daar komt nog een speciaal iets. Maar ik kan er niet te veel over vertellen, maar het is in ieder geval lekker. Hier ligt een flyertje vooraan in de bakkerij. En als jullie willen, mogen jullie best een keer op bezoek komen. En daar staat op, lekker werken geeft mij een fijn gevoel. En dat is wat wij hier doen. Onze bakkers die hier komen werken, die moeten een fijn gevoel hebben. Maar dat wil ik zelf ook als ik ergens ga werken. Mijn geluksmoment is als er een bakker is die ik uit kan laten stromen naar een reguliere bakkerij of naar een Albert Heijn of naar een andere werkplek waar hij zeg maar, wat hij hier geleerd heeft daar in de praktijk kan brengen. Dat is mijn geluksmoment. Ja, ondertussen sta ik hier omringd door wethouders. Was het gebakje trouwens lekker aan het begin? Ik heb het nog niet gehad, dus ik ga hem dadelijk scoren. Nee. Sorry. Nee. Was het gebakje lekker? Ik heb hem ook overgeslagen. Was het gebakje lekker? Oei. Nee, toch? Nou, voor straf, maar Erik Nijssen. Ja, hij was heerlijk. Goed zo. He. Ja, leuk dat jullie er zijn. Ja, jullie wisten eigenlijk aan het begin van het jaar, denk ik nog niet, dat jullie wethouder zouden worden. Dus ja, er is heel wat gebeurd afgelopen jaar. Ja, het was een bijzonder jaar. Ja, hoe was dat voor u, Machtel Beukema? U wist nog niet dat u misschien iets van Pille Maas? Nee, dat was wel een hele grote verrassing, maar wel een hele mooie verrassing. Ja. Heel leuk. Ja. Hoe is het hier aan deze kant? Trouwens, Erik Nijssen, Linda Nijssen, Anouk Huis en Machtel Beukema van de gemeente Pille Maas en Bezel door elkaar. Jullie zijn geen familie? Nee. Ook niet de stamboomonderzoeken ver weg? Hebben we nog niet gedaan, kan misschien nog komen. Nee, ja. Ergens zullen we wel bij elkaar uitkomen. Ja. Er zijn veel uitdagingen te doen. Hè? Daar staan jullie allemaal voor aan de lat, maar ook veel maatschappelijke uitdagingen op dit moment. Hè? Ja, dat klopt inderdaad. Ja. Als je alleen nog kijkt naar de energielasten en de mensen die het op dit moment heel moeilijk hebben, een smalle beurs. Ja, dat vinden we toch wel allemaal belangrijk en daar maken we ons ook wel echt zorgen over. Ja. Hoe is dat bij u? Ja, hetzelfde eigenlijk. En we hebben het over een geluksgala, maar ik denk dat we ook wel heel gelukkig mogen prijzen dat wij mee mogen helpen om die problemen ook op te lossen. Voelt dat ook zo? Ja, zo voelt dat inderdaad ook zo, ja. We hebben dit bij ons in de gemeenteraad bijvoorbeeld wordt er veel gediscussieerd over hoe gaan we de mensen helpen. Maar het mooie is dat iedereen wil helpen op zijn eigen manier. En we komen bij elkaar uit en we gaan er een mooie oplossing voor vinden. Ja. Mevrouw Huis, u was eerst leerkracht, nu bent u wethouder. We hebben het ook over de bibliotheek. Daar staan ook veel opgaves aan de lat. Maar het is niet alleen maar lezen, wat we ook de afgelopen week hebben gehoord. Nee, sterker nog. Ik denk dat we ook echt wel een beweging maken van een traditionele bieb. Hè, waar we vroeger nog dachten alleen de boeken te gaan halen. Zien we dat dat nu veel meer is dan alleen die boeken. Ze voldoen gewoon echt aan een hele grote maatschappelijke vraagstuk. Waar zij ook gewoon een hele grote bijdrage aan leveren. Als het gaat over laaggeletterdheid. Als het gaat over scholing, onderwijs. Maar ook als het gaat over verbindende factor in onze gemeenschappen. En dat is
absoluut een hele mooie ontwikkeling wat mij betreft. Het informatiepunt dat ook werd geopend dit jaar? Een groot succes. Gedragen ook door vrijwilligers. Maar mensen weten het ook oprecht te vinden. Het heeft natuurlijk ook tijd nodig om te groeien. Maar hoe fijn is het dat het er een plek is waar mensen zich kunnen melden en vanuit daar wegwijs gemaakt worden. Want ja, ik kan me ook goed voorstellen dat je in deze huidige tijd waarin zoveel te vinden is, ook op internet, laat staan als je niet vaardig bent op dat internet, dat je niet weet waar je het moet zoeken. Mm-hmm. Hoe zit dat in Pellemaas? Ja, de bibliotheek is echt een organisatie die mensen verbindt. En de deuren letterlijk openzet. Ook nu weer dat mensen die het thuis koud hebben bij de bibliotheek warm erbij kunnen zitten. Vond ik een hele mooie uitnodiging. Maar waar ik ook trots op ben is dat de bibliotheek ook echt zorgt voor allemaal toegankelijkheid in de scholen. Dus dat de meeste kinderen in Pellemaas ook de bibliotheek in hun eigen school hebben. Ja. En dat er heel actief wordt geprobeerd om de kinderen toch ook het leuke van lezen te laten ervaren. Ja. Ik ben ook wethouder kunst en cultuur. Nou, dat koortje zult u wel bekoren, denk ik. Zeker, ja, fantastisch. En zeker alle landen bij elkaar en de verschillende talen. En cultuur en kunst staan ook voor ontspanning. En jezelf kunnen zijn. Dus dat is mooi. En ik hoorde ook de uitspraak van je moet het ook durven. Als je eenmaal over die drempel bent, vooral doen. Ja, daar zit het misschien wel in. Hè? Vooral, maar dat is op allerlei vlakken, niet alleen in het koortje natuurlijk. Nou, ik vind ook bijvoorbeeld in Pellemaas Pop Plaza. Dus ook iets waar we de jongeren kunnen laten ontspannen. En over de drempel kunnen helpen om zichzelf te kunnen zijn. Ja. En met elkaar plezier te maken. En komend jaar worden er flink wat initiatieven, ook experimenten uitgerold om die cultuureducatie op gang te brengen. Ja, en ook vooral in de verbinding met de jongeren. Hè. We weten ook allemaal dat de jongeren op dit moment het heel lastig hebben na corona. Mentale problemen, moeite om weer het ritme en weer actief te worden. Dus ik ben er heel blij mee met al dat soort activiteiten. Vooral ook voor de jongeren. Natuurlijk ook voor de ouderen, maar ook voor de jongeren. Juist. Geluksmoment, daar zijn we naar op zoek. Erik Nijssen, mag ik bij u aftrappen. Wat was uw geluksmoment van het afgelopen jaar? Nou ja, ik heb in het afgelopen half jaar, zullen we het over hebben, als wethouder heel veel mooie geluksmomenten meegemaakt. Maar ik word eigenlijk het gelukkigste als kinderen mij willen helpen mijn taak te volbrengen. En als we dan kijken naar de kinderraad die we in Pellemaas hebben, die hebben mogen kiezen waar ze dit jaar aandacht willen gaan besteden. En zij hebben massaal gekozen voor duurzaamheid. En dat zal u... dat vindt u leuk? Dat vind ik heel leuk. Ja. En ik vind het ook heel leuk als we bijvoorbeeld een brief krijgen van een groep kinderen uit Meijel die schrijven dat ze mee willen helpen om het klimaatprobleem op te lossen. En als je met die kinderen in gesprek gaat, dan komen ze vanzelf met we willen bomen gaan planten. En die vertellen mij hoe het werkt met CO2 en met zuurstof en met alles wat met die klimaatadaptatie te maken heeft. Nou, daar word ik heel blij van. Ja. Wat voor u, mevrouw Huis? Ik schrok even. Ja, sorry. Van links naar rechts. Ja, het was een heel mooi jaar, denk ik. Een jaar waarin we ook heel veel vrijheid weer terugkregen na een hele grote coronapandemie. En niet te vergeten. Wat mij echt is bijgebleven is dat de vastelovend weer niet helemaal door kon gaan. Hè. Er was bijvoorbeeld in Reuver en in Bezel geen prins. Maar het was wel weer als van ouds elkaar ontmoeten op straat, in de kroeg. En dat vond ik wel weer echt een heel mooi moment waarop je die verbinding, waarvan ik dacht, goh, komt die nog terug? Hè? Want we hebben het natuurlijk gemist, maar wordt het ook weer van ouds? Dat ik dacht, goh, het wordt ook wel weer zoals het was. En we zijn heel snel weer terug in die wereld die we eerder ook wel kenden, van verbinding, van elkaar zien, van elkaar ontmoeten. En dat vond ik wel echt een heel mooi moment toen. Al heeft u volgens mij wel goed gevierd. Ik weet nog dat we een filmpje hebben opgenomen. Ik weet het ook nog. Als woensdag. Was niet zo best. Nou ja, de stem was een beetje hees. Wat was het voor u, mevrouw? Geluksmomentje. Ja. Dat is, sinds corona gaan wij niet meer naar het buitenland op vakantie voorlopig. En dat bevalt heel goed. Dus wij gaan meestal naar het autovrije Schiermonnikoog. En dan hebben wij een tentje op de camping. En het moment dat wij met het gezin op de boot stappen met de rugzakken, alles achter kunnen laten, werktelefoon thuis laten liggen. En 2 weken ook de jongens zonder mobieltjes is voor mij wel een geluksmoment. En kunt u helemaal afschakelen? Ja, lukt. Ja. Volgend jaar weer naar die dat wordt een test volgende zomer. Ja. Maar dat is wel het streven, want anders kun je niet ontspannen. Ja. En voor u, mevrouw Linda Nijssen? Ik denk in het afgelopen jaar zeker wel de vraag die ik gekregen heb om wethouder te worden. En daardoor hele mooie dingen mogen meemaken. Dat kunnen hele grote dingen zijn, maar ook hele kleine
binnen onze eigen gemeente deel te mogen nemen aan een boogschuttersactiviteit, waarin je in één keer achter die poort stapt en daar rondgeleid wordt. En dan in een wereld terechtkomt waarvan je normaliter misschien niet de moeite had genomen of de kans had gekregen om daar te gaan kijken. Ja, daar word ik gelukkig van. Ja. U had nog een goed recept op het einde, toch? Ja, ik denk dat het goed is om voor onze inwoners, voor het nieuwe jaar te wensen dat het geluk soms zit in kleine dingen en gebaren. Daarom zou ik heel graag willen proosten met onze inwoners. En dat doen we met een goed recept voor een cocktail. Dat bestaat uit een grote portie liefde, een klein scheutje content, veel verdraagzaamheid en saamhorigheid. En daarmee wil ik heel graag proosten met onze inwoners. En ik hoop oprecht dat we in 2023 dit recept nog heel vaak gaan gebruiken. Laten we daarop proosten. Dank jullie wel. Ja, zo'n avonden zoals deze avond en de hele actie Maak het Woord, die kunnen niet gebeuren zonder de mensen die belangeloos meewerken. Die tientallen vrijwilligers, zowel bij de bibliotheek als bij de omroep. Dat is natuurlijk hier het geval. Hè. We zien enkele mensen zitten, maar ook bij andere producties van bijvoorbeeld de omroep. Een grote productie was Dancing Peel Maas, waar jullie collega-wethouder Anket Mestrom van Peel Maas aan meedeed. Een heel groot monsterproject van Omroep PNM, waar ook heel veel mensen aan mee hebben gewerkt. Laten we even kijken hoe dat achter de schermen ging. Ja, dat was Dancing Peel Maas. Tijdens een vakantie afgelopen zomer sloeg het noodlot toe voor John en Thea uit Bezel. John viel van een berg af in Wales op vakantie, op jullie laatste vakantiedag. En John, je brak eigenlijk alles wat er maar te breken viel. Ja, mijn bekken was een beetje een puzzel voor de chirurgen in Wales. En voor de rest had ik 7 ribben gebroken en een ruggenwervel. En er was iets met mijn knie en met mijn nieren. En, ja, ik weet het allemaal niet meer precies, maar er waren heel veel dingen mis. Ja. We zijn heel blij dat jullie hier zijn en dat het eigenlijk best goed gaat nu. Ja, dat klopt. Ik ben na het ontslag in het ziekenhuis in Wales, of na de thuiskomst naar Maastricht. Ik ben in Maastricht opgenomen geweest voor 2 weken. En daarna ben ik naar Adelante in Hoensbroek geweest om te revalideren. En daar ben ik nu net een beetje klaar. Ja. Dus ik ga nu wel nog verder revalideren met een plaatselijke fysiotherapeut. Maar voor de rest ben ik daar klaar. En in januari begin ik weer een beetje op pad te gaan voor mijn bedrijf. Want u bent zelfstandig ondernemer, dus heel veel inkomsten vielen ook weg. Dat klopt. Dat is inderdaad waar. Maar een vriendin van ons, een goede vriendin van ons, Marlies Wegenwijs, huisarts in Reuver, heeft een crowdfunding opgezet voor ons. Omdat wij allebei zelfstandig zijn, hebben wij allebei niet heel veel geld kunnen verdienen. Dat heeft ook te maken met het feit dat ik 20 jaar geleden een hersentumor heb gehad. Die heb ik ook overleefd. Dus dit overleven we ook wel weer, denk ik dan. Ja. Thea, laten we even kijken naar wat beelden, want het was nogal heftig hoe het eruit zag. Ja, ik denk dat je heel lang hebt moeten wachten voordat je John überhaupt kon vinden en wat er aan de hand was.
zon die was 20 meter dieper, lager. En daar hebben ze me naartoe gebracht. Dat was eigenlijk niet zo ver lopen. Maar dan mocht ik er niet meer bij. En eigenlijk de tijd wat de begeleiding aanwezig was. Mensen die daar zwommen, die daar aan het canyoning waren, die hebben John geholpen. En die tijd moesten wij op afstand blijven. Dus ik heb ook eigenlijk niet meer met hem gesproken. En kreeg alleen altijd feedback van een verpleegster die zei: hij praat, hij leeft, hij vraagt zijn bril. En dat was alles? Dat was alles. Ja, en dus hij was echt zijn bril kwijt omdat hij min 8 heeft. Min 8 toch? Ja, zoiets. Ja. Dan ziet hij dus niks. Hè. Dus dat was echt een handicap erbij op dat moment. Hij had geen idee waar hij lag. Hij voelde wel dat hij in het water lag. Maar ja, goed, die verpleegster die heeft geholpen omdat hij niet verdrinkt. En er was een arts uit Maastricht, of die had in Maastricht gewerkt. En die heeft eigenlijk ons verteld wat zijn bevindingen waren. Hij was traumachirurg en die heeft ons ook begeleid eigenlijk. Ja, tot gisteravond nog, dat hij me fijne kerstdagen wenste. Dus. Ja, dus zo intens is dat contact geweest? Ja, is er nog steeds, ja. Ja, heel mooi. Hoe gaat het met jullie nu? Ja, goed. Op zich, ik kom net uit mijn operatie. Dus ik ben vorige week met spoed geopereerd aan een dubbele liesbreuk. En morgen maak ik terug voor een geplande, voor een ooroperatie. Maar Dus als John het niet heeft, dan ben jij aan de beurt. en moet ik zeggen, we er wel op moeten lachen, of niet? En we zijn best 2 gehandicapt op dit moment. Maar jullie houden je goed staande en jullie blijven echt positief. Ja, kijk, als je niet positief blijft in het leven, dan kun je beter iets anders gaan doen, laat ik het zo zeggen. Maar ja, dat is nog wel makkelijk gezegd en gedaan, hè? Ja, dat is waar, maar ik ben altijd wel positief geweest en vechter. En ja, zo moet dat ook, denk ik. Muziek houdt jullie ook op de been, hè? Ik zag de Pinkpopkaartjes liggen. Jullie gaan ook komend jaar weer? Ja, absoluut. Ja. Zijn er andere concerten geweest waar jullie naartoe zijn gegaan? Ja, ik ben niet zo lang geleden zijn we naar Voltage geweest in de Nieuwe Nor, in Heerlen, geloof ik. En dat was voor mij het eerste concert na het valletje. Ja. Hoe was dat? Dat was heel mooi. Het was moeilijk om 2,5 uur te staan, maar dat viel op zich achteraf ook nog wel mee, eigenlijk. Dave Vermeulen, zanger van Voltage, wil graag nog wat tegen jullie zeggen. Kijk maar even mee. Hallo, John en Thea. Dave hier van Voltage. Ik kreeg een heel bijzonder bericht van Rob. Hij zei mij dat er een wens was binnengekomen of ik een kerstgroet wilde maken voor jullie. Ik had gehoord van het verschrikkelijke ongeluk en ja, dat is wel, dan stopt je wereld wel even, denk ik, als je daar mee te dealen hebt. En zelfs toen ik het las, dacht ik zo, dit is heel heftig. Dus ik kon het dan, ik ben een beetje een kerstgoeroe, dus ik kon het ook niet laten om wel een kerstgroet voor jullie te maken. En hopelijk, als het allemaal goed mag gaan, hoop ik voor jullie echt, zien we jullie snel een keer bij een Voltage show. Laat dat vooral weten, want dan staan jullie gewoon keihard op de gastenlijst. Bij deze, vanuit mij en namens de hele band, hopelijk kunnen jullie toch genieten van een mooie kerst met familie en vrienden. Een mooi uiteinde en gaat het alleen maar beter vanaf nu. Nou, sterkte en tot ziens. Ja. Ja, mooie woorden. Ja, dat is inderdaad, het zijn mooie woorden. Precies. Nou, jullie weten wat jullie te doen staat komend jaar, toch? Ja. Naar Voltage. Ja. Ik hoop dat 2023 heel veel geluk voor jullie brengt. Dat hopen wij ook. Dank jullie wel. Alsjeblieft. Ja, en dan gaan we weer naar onze volgende gast. En dat is Jan Kraus. Jan is 58 jaar, woont in Zwalmen en is opa van 4 lieve kleinkinderen. Welkom Jan, wat fijn dat je er bent. Goedenavond. Goedenavond. Jij hebt een tijdje geleden aangeklopt, hè, bij de bibliotheek, of eigenlijk beter gezegd bij het taalpunt, met een bijzondere hulpvraag.
Wil je daar iets over vertellen? Ja, dat klopt. Ik ben zelf aangemeld voor lezen en schrijven te leren. Het is heel, moet ik zeggen, heel erg vervelend als je dat niet kent. Ja, want dat kon jij niet. Nee, dat klopt. En nu heb ik dan hulp gevraagd bij de Biep. En daar ben ik heel blij om. Ik ben eigenlijk dat gaan doen voor mijn kleinkinderen. Want die zeggen, opa kan niet lezen en schrijven, dus dan hoeven wij ook niet naar school. Ja. En wat dacht opa toen? Ja, toen dacht ik, dan moet ik maar leren lezen en schrijven. Ja. En er zijn gelukkig mensen die jou daarmee helpen. Fijn, hè? Ja. Hoe ging dat vroeger bij jou op de basisschool? Jawel, ja, basisschool, maar dat ging niet helemaal lekker, heb je verteld. Nee, ja, dat is, zeg, mijn vader heeft een bedrijf. En dan wordt gezegd, je kan papa helpen. Dan hoef je niet naar school, dan kan je nog wat verdienen. En vroeger was dat zo. Ja. Niet naar school toe, maar thuis wel een centje bij verdienen. Maar nu op vandaag is dat niet meer mogelijk. En denk je dan nu wel eens van, had ik het toen toch maar geleerd? Ja, dat denk ik heel veel. Ja, en dit is heel, het is, mensen denken er heel makkelijk over, maar dit is toch heel erg vervelend als je het niet kent. Mag je microfoon iets? Oké. Ja. Ja, goed. Dat snap ik heel goed. Maar nu heb je dus nog door je kleinkinderen eigenlijk gezegd van, ik ga het alsnog leren. Ja, ik ga dat de klopt. stap zetten. Ja, dat klopt. Het lijkt me evengoed geen gemakkelijke stap geweest. Er moet toch een drempeltje over. Ja, die drempel moet je over zijn. Ik schaam me er heel erg voor in het begin. En ja, ik ben die drempel overgegaan, maar nu zet ik ook door. Ik wil het ook kennen ook. Want ja, het is heel vervelend als je het niet kent. Het is met televisie kijken. Dat is met ergens naartoe rijden. Je kent geen straten lezen, je kent helemaal niks. Nee. Dat is heel vervelend. Dat is zeker vervelend. En ik wens ook dat andere mensen ook die drempel nemen als ze niet kunnen lezen en schrijven. Neem die moeite en zet je eroverheen. Dank je wel. Ja. Er zit nog iemand bij ons aan tafel, Rob. En Rob, jij bent het taalmaatje van Jan. En het taalmaatje is eigenlijk dat is geregeld door het Taalpunt. Het Taalpunt is een samenwerking tussen de bibliotheek en welzijnsorganisatie Synthese. Ja. En jullie zitten iedere week samen de taal te leren. Ik maak met Jan elke dinsdagochtend zo'n uur, 1,5 uur de afspraak in de bibliotheek. En ik maak daar gebruik van mijn ervaring als leraar in het verleden. Ik ben nou wel gepensioneerd, maar mijn didactische vaardigheden pas ik dan toch wel toe door heel toegespitst op datgene wat Jan nodig heeft. Lesjes in elkaar te zetten. En nou, ik ben heel blij. Jan is heel erg gemotiveerd. Dus wat dat betreft is het ook heel dankbaar werk. Ja. En wat Jan zelf zegt, de schaamte voorbij en dan gaat het. Want als je eenmaal die stap genomen hebt om te zeggen van nou, ik wil gewoon beter leren schrijven, beter leren lezen, dan heb je eenmaal die stap gemaakt en dan maakt het ook niet meer uit hoe anderen over je denken. Want daar gaat het uiteindelijk om. Maar de stap schaamte voorbij is een hele grote, toch? Ja. En ik denk, en daarom vind ik het zo dapper dat Jan dat hier wil komen vertellen. Want ik denk, misschien dat er wel mensen thuis zitten te kijken die met hetzelfde probleem worstelen, maar het niet durven zeggen. Hè? Dus daardoor hopen we dat ook iets, dat dit een beetje helpt, hè? Ja, dat klopt. Dan zou ik echt hardop roepen, mensen, meld jullie aan en durf die drempel over te gaan. Het is niks zo mooi als je het kent. Echt bedankt voor mensen die me kunnen helpen ervoor. Ja. Hartelijk dank, Rob en de Biep. Ik ben toch nog even nieuwsgierig. Hoe gaat het nu met lezen en schrijven? Het gaat de goede kant op. Ja, hè? Lezen gaat goed, maar schrijven is wat moeilijker. Maar het komt er wel. Rob leert me dat. Ja, heel fijn. En ieder klein stapje is er één, toch? Ja, dat klopt. Heel goed. Ik heb het je al vaker gezegd, ik zeg het nog een keer. Ik vind het super dapper dat jij hier zit. Want toen we de vraag stelden, heb je daar echt wel even goed over na. En dat snap ik, over na moeten denken. Ja. Maar je zit er toch maar. Ja, heel fijn. En je mag natuurlijk al super trots zijn op jezelf, maar heb je ook het gevoel van, nou, als ik dat alles kan, dan ben ik al heel blij.
Ja, ik vind zelf, als je zelf al een beetje kan lezen en ik kan al een beetje schrijven, dan ben ik al heel trots. Maar als je niks kent, dat is niks zo vervelend als dat. Je zei eerder in een gesprekje van, kon ik maar gewoon whatsappen met mensen? Ja. Of de ondertiteling lezen als je een film kijkt? Ja, dat klopt. Je ziet ook, iedereen zit met een telefoon. Die zitten te appen en alles zien ze doen. En zelf denk je, oh, waarom kan ik dat niet? Kon ik dat toch? Ja. Dan ben je echt blij als je dat kent. Ja. Dan merk je pas wat je mist. Ja. Maar je bent heel hard je best aan het doen. Ja, ben ik echt aan het doen. Hey, lees je al af en toe een boekje samen met die kleinkinderen? Ja, als ze naar bed toe gaan, dat doe ik al zelf met hun voorlezen. Dus het gaat echt de goede kant op en daar ben ik heel blij op. Ja, en daar mag je heel trots op zijn. Ja. Denk je dat ze aan het kijken zijn? Ik denk het tot ze al in bed liggen, maar we kunnen terugkijken. Ja, je kan het terugkijken. Ja. Nou, je mag super trots zijn. Nogmaals, heel erg bedankt en dapper dat je hier hebt willen zitten. Natuurlijk geven we ook jou een cadeautje. Je krijgt van ons een gratis jaarabonnement op de bibliotheek. Want ja, jij bent en blijft altijd welkom. Dank je wel. Dank je wel. Alsjeblieft. Goed gedaan. Ja, ook de burgemeesters die van beide gemeenten deden mee aan de actie Maak het Woord. En ik heb begrepen, burgemeester Vostermans die heeft geholpen in Reuver met kerstkaarten schrijven voor ouderen. En burgemeester Delissen die dook de keuken in om maar liefst een 4-gangen menu samen te stellen en te bereiden met iemand die heel graag met haar wilde koken. En daar gaan we nu even naar kijken. We gaan namelijk koken, of jij gaat koken, met de burgemeester. Kijk, en dat zijn de twee dames, ja? Wat een verrassing. Ja, wat een verrassing. Goeiedag. Hallo Annie. Ja, dag Wilma Delissen. Goeiedag. Mirjam Koopmans. Ja. Ja. Vind je het leuk om met ons mee te gaan? Ja, hoe naartoe dan? Kom maar, we stappen gewoon in. Kijk, daar staat de verrassing. Dat moet mevrouw Dochters zijn. Ja, hartelijk welkom. Ja, Dochters. Ja. Mij hebben we net officieel dan maar het startschot gegeven om zoveel mogelijk kaarten te schrijven in de komende uurtjes. En dat zijn kaartjes die dan in de komende dagen worden aangeboden aan ouderen in onze gemeente. Een toast op u, voor alles wat u doet. Proost. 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 Ja, en wat was het gemeentegeluk van afgelopen jaar? Bij mij hier aan de bar staan burgemeester Vostermans van de gemeente Bezel en burgemeester Delissen van de gemeente Peel en Maas. Van harte welkom en fijn dat jullie hier bij ons aanwezig zijn. Meneer Vostermans, wat is geluk voor u? Nou, geluk is volgens mij samen. Gewoon dingen samen kunnen doen met de mensen om je heen, je familie, maar ook in je werk. Gewoon met een fijne groep mensen samen kunnen werken aan waar je zo alle dag mee bezig bent. Dat is volgens mij het ultieme geluk. Ultieme geluk. Sluit u daar zich bij aan, mevrouw Delissen? Daar kun je natuurlijk niet tegen zijn. Maar als ik nu even kijk wat we vanavond voorbij hebben horen en zien komen. Dat zijn allemaal mensen die onder bijzondere omstandigheden toch iets bijzonders gedaan hebben. De ene is ernstig ziek, de andere die heeft een ander weer geholpen. De ene die ondersteunt de andere. Nou, de ene heeft het level om hier vanavond aanwezig. Het zijn allemaal van die kleine momentjes. Ja, en ik moet zeggen, door het jaar heen, dan kom je heel veel van dit soort dingen tegen. En nou ja, ik denk dat dat ook de momenten zijn waar je even bij stil moet staan. En dat doen we overigens te weinig. Maar even wel zeggen van, yes, dit was wel een bijzonder moment en we gaan weer door. Dus we krijgen er ook gewoon energie van. Zeker, zeker. Wat waren nu afgelopen jaar de grote opgaves en de highlights in de gemeente Peel en Maas? Nou, toevallig heb ik vanochtend 2 interviews gegeven, dus een heel jaaroverzicht. Nou, het is gigantisch als je terugkijkt wat er toch weer allemaal voorbij gekomen is. Maar als je dan ziet dat we toch nog de eerste 2 maanden in een lockdown gezeten hebben, dat we vervolgens toch probeerden om die hele samenleving weer op gang te krijgen. Ja. Iedereen zet er weer de schouders onder. Dus, en dat vond ik ook wel weer geluksmomentjes. Heel veel mensen die ik gesproken heb en waar je bij bijeenkomsten bent, het mag weer, het kan weer. We kunnen elkaar weer ontmoeten, we kunnen weer samen zijn. Ja. En, nou ja, dat hoop
hopen we in ieder geval dat we dat op kunnen pakken. Met elkaar, want dat blijft in een best wel ingewikkelde wereld erg van belang. We moeten elkaar blijven ondersteunen. Je moet elkaar even helpen. Pak niet alles zo zwaar op. Verdraagzaamheid is denk ik de basis voor de komende jaren in een hele onrustige wereld. Ja, samen weer positieve energie erin. Zeker, en die hebben we. En dat moeten we wel blijven doen. Zeker weten, dankjewel. Meneer Vostermans, wat waren de opgaves en de highlights uit de gemeente Bezel? Nou ja, collega Wilma heeft net natuurlijk al verteld wat er afgelopen jaar eigenlijk voor iedereen wel heeft gegolden. En als ik terugdenk in het afgelopen jaar, dan is het echt weer dat ontmoeten. Ja. Ik kwam zelf 2 jaar geleden, mocht ik beginnen als burgemeester in Bezel, net voor de eerste lockdown. Ja, en als ik dan nu eigenlijk voor het eerst afgelopen jaar zie wat er allemaal kan als het open gaat, nou dat vind ik echt prachtig. En of dat nou een schuttersfeest is wat je samen met je Duitse buren doet, of de kermis op Ruiver, of nou weet ik wat er allemaal wel niet georganiseerd is. Ja, daar gaat het om. Dan kom je echt weer uit bij dat ontmoeten, dat samen. Ja, en dat is wel echt het grote geluk waar we eindelijk weer samen hebben van kunnen genieten. En dat hebben we ook gewoon een beetje nodig, hè, als mensen. Dat hebben we nodig. En je ziet dat dat soms ook wel wat extremere uitingen heeft. Hè? Dat iedereen wel heel uitbundig is. Maar weet je, dat hoort erbij. Dus laten we ook daarvan genieten. En laten we dat inderdaad ook koesteren. Ja, zeker weten. Heb je nog een persoonlijk geluksmomentje van het afgelopen jaar wat je wilt delen? Ja, daar kan ik niks anders zeggen. En dat meen ik ook echt. Hè. Ons 4e kindje is geboren. Oh, gefeliciteerd. Ja, dat is het allermooiste natuurlijk. Dus onze Teun, inmiddels alweer een half jaar. Dus groei er weer door. Houden ze nog goed wakker 's nachts. Maar dat is in ieder geval privé gezien natuurlijk ultiem mooi. Ja. En als ik, wat ik net ook al aangaf, ik denk, ik heb Reuver en Bezel leren kennen 2 jaar op een hele mooie manier. Maar toch ook in een tijd waarin veel niet mocht. Ja, en als ik zie nu alles open is, wat dat eigenlijk nog aan meerwaarde heeft, ook in de rol als burgemeester, ja, dan is dat echt ultiem genieten wel. Ja, dat snap ik. Mevrouw Delissen, heeft u nog een persoonlijk geluksmomentje? Zeker wel. En dat is toch, daar word ik me iedere dag steeds meer van bewust, is dat we 3 kinderen hebben die gezond zijn. Partners die gezond zijn. Inmiddels sinds 3 weken ons 6e kleinkind. Gelukkig allemaal gezond. Maar ja, de spanning die je af en toe ook voelt van het gaat goed. Maar ik heb vanavond weer gehoord dat het ook met 1 klap weer anders kan zijn. Dus daar ben ik me wel dagelijks van bewust. En ik denk ook zelf, als je een beetje ouder wordt, dat je daar soms wat vaker bij stilstaat. Ja. Maar hoe mooi is het als je kunt zeggen, we hebben een gezonde familie, een gezond gezin. En we proberen ook met elkaar in ieder geval Peel en Maas gezond te houden. We hebben vanavond die mooie voorbeelden gezien. Heel veel mogelijkheden hebben we ook om te kijken, hoe kunnen we met elkaar gezond werken. Werk aan onze conditie, gezond blijven in het hoofd. En af en toe wat plezier maken en met elkaar in gesprek blijven. Ja. Ingewikkelder hoeft het vaak niet te zijn. Nee, dat klopt. We hopen natuurlijk dat er heel veel inwoners van beide gemeentes nu aan het kijken zijn. Misschien een mooie gelegenheid om nog even een gelukswens over te brengen naar die inwoners. Ja, dat klinkt een beetje cliché. Maar ik wens iedereen voor 2023 een goed, gezond, verdraagzaam jaar. En laten we iets minder op elkaar letten en iets beter op elkaar passen. Dat zou ik graag mee willen. Een hele mooie. Meneer Vostermans. Ja, dat wil ik eigenlijk alleen maar aanvullen. Want dat is volgens mij echt de kern. Ik denk dat we... begin dit jaar stond er in Dagblad de Limburger een mooie column over de contente mens. En dat we die contente mensen eigenlijk wel een beetje uit het oog verloren zijn. Dus daar waar mensen ontevreden zijn, hoor je daar heel veel over. Maar volgens mij zijn er nog heel veel mensen heel tevreden met wat ze wel hebben. Ja. En laten we dat in 2023 nog veel meer uitlichten. En dat met elkaar ons ook realiseren. Zeker hier in de regio waarin we wonen. We hebben het met elkaar best goed. En daar waar dat niet zo is, zorgen we ook voor elkaar. Ja. Nou, dat is volgens mij ook een mooie wens. Ja. Heel mooi, mooie afsluiter. Ik wil jullie danken dat jullie hier vanavond aanwezig zijn. En dat we even dit gesprekje met jullie mochten voeren. Dank jullie wel. Ja, en dan gaan we naar het volgende onderwerp. Ook een van de hoogtepunten in Peel en Maas en wel in Meijel was afgelopen jaar het Oud-Limburgs Schuttersfeest. Kijk maar even mee. No
hier zitten Anoushka Koopmans en Hubert Vos van de organisatie. En inmiddels ook federatiepresident Anoushka Koopmans. En ja, je zei, en het is ook waar, je krijgt weer kippenvel. Ja, ik zag de beelden en ik kreeg meteen kippenvel zojuist. Ja, ja. Het rakt nog steeds, hè? Het rakt nou, ja. Ja. En als je het hebt over maak het waar. Als ik dan terugkijk naar het OLS, wat wij in Mijlen hebben mogen organiseren, dan in Mijlen het ook echt waar gemaakt. Ja. Ja. Die hele gemeenschap die werkte eraan mee. Het hele dorp was een touw. Ja. We hebben met een organisatie van 200 vrijwilligers hebben we naar het OLS toegewerkt. En tijdens het OLS hebben we 7 evenementsdagen gehad met 1300 vrijwilligers. En allemaal met z'n allen, de schouders eronder, samen naar hetzelfde doel toe werken. Ja, dat is echt fantastisch. En voor mij, ja, ik ben een echt schuttersmens. Ja, dat is echt once in a lifetime. Ja, dit maak je niet meer mee. Nee. Hubert Vos, ja, u mocht de kar trekken. Nou, kijk, dat is iets te veel gezegd. We hebben het met z'n allen gedaan. Maar ik was de voorzitter van de stichting. En ja, we zijn er eigenlijk met z'n allen in geslaagd om de uitdaging. Want ik denk dat je toch wel mag stellen dat als je een OLS wint, dan is het super. Maar als je het moet organiseren, is het een eer. Maar het is ook een gruwelijke opgave, dat zal ik je wel vertellen. Ja. En dat hebben we samen gedaan. Maar u wist ook niet dat het zo lang zou duren, het organiseren, of in ieder geval dacht? Nee, want op het moment dat ze mij vroegen om voorzitter te zijn, dus toen werkte ik nog. En ik zat toen in Brabant. In Assen? In Assen, want dat was eigenlijk in september 2019. En we hadden in maart, een half jaar later, hadden we alles eigenlijk heel goed voor elkaar. Maar toen zei Rutte dat het niet meer kon. Ja. En daar zaten jullie? En daar zaten wij. Ondertussen hadden we 23 hectare al gepacht. We hadden overeenkomsten afgesloten voor de tenten en alle soort zaken van een paar ton. Dus we zaten wel even knijp. En we hebben het een paar jaar moeten verplaatsen. Maar we zijn er uiteindelijk toch goed in geslaagd. Ook met hulp om het beheer in die paar jaar heel goed te doen. Ja, en toen kwam eigenlijk de kers op de taart. Want als je een paar jaar pech hebt gehad, iedereen heeft pech gehad natuurlijk. Maar als je een paar jaar pech hebt gehad en je kunt dan zo'n grandioos OLS draaien, dan mag je wel groot zijn. Ja, de burgemeesters achter u knikken volop. Ja, dus ik kan me ook indenken dat het voor de overheid een hele opgave is geweest. Ook dan, nu klikken ze weer, ja. Maar het is natuurlijk zo, zo'n OLS, laten we gewoon heel eerlijk zijn, dat komt 1 keer in de 50 jaar komt daar voorbij. Als je geluk hebt. Want ik heb wel in de gaten gehad, mensen raken, dat is 1. Alles maar bulletjes missen, dat heb je zo gedaan en dan kun je ook naar huis. Hè? Ja. Dus het is heel simpel. Ja. Wat was nou het moment tijdens het OLS? Ja, wat was het moment? Er zijn zoveel mooie momenten geweest tijdens het OLS. Een van die momenten was tijdens de optocht van het Kinjer-OLS, dat wij met onze eigen vereniging, mijn ouders zijn er ook bij, mijn dochtertje liep ook mee, liepen wij het Kinjer-OLS, de optocht. En dat was zo'n moment, wij liepen de straat in, alle kinderen stonden langs de kant met de vlaggetjes. En ja, toen brak er even iets, ik moet dan trompet spelen, ja, ik moest echt even in de lucht kijken om weer de noten uit mijn instrument te kunnen krijgen. Ja, dat was echt een fantastisch moment. Maar ja, zo heb ik er heel veel gehad tijdens het OLS. Ook de eerste evenementsdag, dat was het sponsorschieten. En op zo'n eerste dag dan ben je toch nog gespannen, want we hadden 7 evenementen te organiseren. Van, gaat het allemaal goed? En valt het op zijn plek? We wisten dat we het goed voor elkaar hadden. Maar ja, the proof of the pudding is toch in the eating. Dus die avond stond ik in de tent en ik keek om me heen. Ik stond bij vrienden. Ja, en toen heb ik wel even een traantje gelaten. Ja. Maar ook de toeschouwers en het publiek gingen maar niet naar huis toen. Hè? Normaal was het van de uur of 7 dat het voorbij was, maar ze bleef maar hangen in mij. Nee, het was een leuk feestje. Ja. Precies. Ja. Is het nu afgerond of zijn jullie nog bezig? Nou, het is eigenlijk zo dat wij in de nafase zitten. We gaan morgen in het bestuur de jaarrekening vaststellen, het ontbindingsbesluit nemen. En dan hebben we om 7:30 hebben we nog met de stuurgroepleden, dat zijn alle voorzitters van de werkgroepen die allemaal die werkgroepen hebben getrokken, gaan we afsluiten. Dan hebben we een borreltje en dan zeggen we het was schoon geweest. Ja, en dan is het voorbij. Dan is het voorbij, maar dan zijn we ook niet rouwig van. Want één ding moeten we natuurlijk niet vergeten. In januari van dit jaar zaten we in een lockdown. Ja. Januari. Eerste week van februari ook nog. En dat betekent dat als je dan moet opstarten en mensen moet enthousiasmeren om uiteindelijk een evenement bij elkaar te krijgen waarvan ik zeg,
dat het toch het grootste evenement van de afgelopen jaren is geweest, waar je over al die evenementen 40.000 mensen hebt ontmoet, dan ben ik erg blij dat het achter de rug is en dat we kunnen zeggen het was grandioos. En wat ik niet onvermeld wil laten is, we hebben natuurlijk steun gehad van heel veel vrijwilligers. Zonder die vrijwilligers is het ook niet mogelijk, laten we het Maar die vrijwilligers hebben allemaal gewerkt voor verenigingen. En ik denk, laat ik het dan toch maar zeggen, dat als je dan toch meer dan 2,5 ton voor de schutterij en voor de verenigingen beschikbaar kunt hebben in hun lastige tijd, want ze hebben het natuurlijk ook moeilijk. En dan heb ik het niet over de energiekosten van een voetbalclub of van een Harmonie of hoe of wat. Dan zijn we ook blij dat we die klus positief hebben geklaard. Heel mooi. Goed gedaan. Ja. En als kers op de taart word je ook nog OLS federatiepresident. Ja. Ja. Hoe is dat? Dat was voor mij in maart afgelopen jaar. Kwamen de mensen vanuit de OLS-federatie bij mij dat ik voorgedragen was voor die rol. En het was een grote verrassing. Ik kom uit het bedrijfsleven, ik kom niet uit de politiek. Mijn voorganger Ger Koopmans heeft toch zijn netwerk. Dus, maar ja, met de argumentatie en met goed overleg met mijn gezin en met mijn familie heb ik me toch kandidaat gesteld. En na een aantal gesprekken is de kogel door de kerk gegaan. Ja. Ja. En gekozen uiteindelijk? En gekozen met een... In de OLS-tent? In de OLS-tent, tijdens de OLS-mijl, tijdens de algemene ledenvergadering met een gigantische meerderheid van stemmen. Ja. En het hele bijzondere is dat ik in deze traditionele schutterswereld ben ik de eerste vrouw die rol voor haar rekening neemt nu. Ja. Ja. Succes daarbij. Ja, dank je. OLS wordt weer volgend jaar georganiseerd en zij zijn vast druk bezig. Zeg maar een jaartje. Ja. In Born dus. Ja. Omdat jullie zoveel geluksmomenten hebben gecreëerd en lachjes op de gezichten van Mijl en omgeving hebben veroorzaakt en bewogen, hebben wij voor jullie een prachtig beeldje. Dat is de eerste geluksklaver die we aan jullie uitreiken. We zetten hem op tafel. Geef hem een heel mooi plekje in het clublokaal. Ja, de is niet meer in Mijl, dus die kan misschien op die plek komen. Die komt zeker op die plek te staan. Een groot dankjewel. Jullie bedankt. Dankjewel. En binnenkort de OLS documentaire, bijna 2 uur lang op Omroep PNM. Dat is ook een kijktip. Dat is zeker een kijktip. 30 december. 30 december, zet het in de agenda. Daar gaan we allemaal kijken. Wij gaan naar muziek toe, want Lisa Seelen gaat nog een keertje voor ons zingen. We kregen heel veel verzoekjes de afgelopen weken bij Maak het Voor om geluk te draaien van de vrijbuiters, van Ben Verdelle. Ben Verdelle, het gaat niet zo heel goed met hem met zijn gezondheid, dus dit nummer is ook speciaal voor hem om een hart onder de riem te steken. Hier is Lisa Seelen met Geluk. In het morgenrood, wie is bleu in de liedjes die een hertje ontspringen, wie zingende vogel ook mich laten zingen. Overal ligt geluk verborgen, want er is weer een nieuwe morgen, wat een dag ook brengen mag. Halt van bloemen, ik houd van vandaag. Bloem in het gras, ja de lach, de busplie, de wegs in de zon, ieder dansken is niet. Wie s'avonds het schemert en sterren doordringen, wie's lieflijke druimen de morgen
mogen ons brengen. Overal ligt geluk verborgen, want er is weer een nieuwe morgen. Wat in dag ook brengen mag, houdt van bloemen, ik houd van vandaag. Bloem in het gras, als de mond gaat verdwijnen, de dauw gaat verdampen, het zonke gaat schienen, die hertje breekt open, de stijs weer te strollen. Ik wil dich niet plukken, ik kom dich niet hollen. Overal ligt geluk verborgen, want er is weer een nieuwe morgen. Wat in dag ook brengen mag, houdt van bloemen, ik houd van vandaag. Ja, Ingrid, dit was het dan. Dit was het dan. Wat een prachtig mooie afsluiter van dit geluksgala. Dit was het geluksgala, Bart. We blikten terug op het afgelopen jaar, op afgelopen week, met bijzondere mensen en bijzondere wensen. Alle mensen die mee hebben gewerkt, daar maak ik het voor hartelijk bedankt. Iedereen die zich belangrijk heeft ingezet voor het Popplaza podium, van Popplaza tot aan alle vrijwilligers achter en voor de schermen. Dit was het. Bedankt voor het kijken. Volgende week blikken we natuurlijk op Omroep PNM weer terug op het jaar met al die jaaroverzichten. En voor nu, hele fijne kerstdagen. Maak het Woord wordt mede mogelijk gemaakt door Jumbo Panningen, Vorkmeer, De Frisfabriek, Lense Advies, Ligra Support, licht- en geluidverhuur en Bibliotheek Maas en Peel.